eerste jeugdkind van 2018. Ja, ik heb hier een heel leuk fakkel. Ik ga hem aansteken. En we gaan eens kijken met muziek van wie Jezus is. En zijn assistente, adjudant Nora. Onwennig bij. Het is ook allemaal spannend, hè, jongens. Wie hem nog niet kent, hier is onze jeugdprins Quinn de eerste Peters. En we hebben een dame als adjudant. Super spannend dit jaar. Nora! Applaus! We zijn natuurlijk niet compleet. We moeten de prins nog aandoen.